Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Het is zondag 22 maart. U kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Sinds gisteren zijn er in Zeeland 4 nieuwe besmettingen met het coronavirus bijgekomen. Het gaat om inwoners van Middelburg, Terneuzen, Vlissingen en Zoutelanden. In Zeeland zijn nu in totaal 57 bevestigde gevallen van corona. In heel Nederland overleden in de afgelopen 24 uur 43 mensen aan het virus, maar dus niet in Zeeland. NL Alert benadrukte nogmaals dat het erg belangrijk is om de instructies van de Rijksoverheid op te volgen. Houd 1,5 meter afstand tot elkaar. En daarom is het zelfs hier in Vlissingen op de boulevard op zo'n zonnige dag als vandaag erg rustig. Ik had wel verwacht dat heel veel mensen thuis zouden blijven. Dus dan lopen andere mensen ook niet echt in de weg of zo. Het is rustiger dan anders, ja. Dus de mensen houden zich er over het algemeen wel aan? Ik denk het wel, ja. Ook in Domburg was het strand grotendeels leeg en de winkelstraat was zo goed als uitgestorven. Ik vind het wel rustig. Ik verbaas me er alleen over dat er toch zoveel winkels open zijn. Ja, maar dat snap ik ook dan weer wel. Ja. Maar het is heel stil. Ja. Extreem stil. Ik denk dat het eigenlijk nog erger gaat worden, hoor. Ik weet niet of er echt zo'n lockdown komt, maar ik denk wel dat het nog zwaarder gaat worden. Camping-eigenaren zien met stijgende ongerustheid het seizoen dichterbij komen. Hier in Renesse is het normaal al een drukte van belang. Wij zijn mensen die vandaag aan zouden komen, zijn we aan het omboeken naar andere periodes in het jaar. Kijken of we ze dan nog een vakantie aan kunnen bieden. Ook minicamping Boogaard in Zoutelanden biedt een troosteloze aanblik door de vele afzeggingen. De Duitsers die laten het echt massaal afweten, de Belgen ook. Het is ook een negatief advies vanuit de overheid daar zo. En daar wordt toch wel gehoor aan gegeven. De Julianahoeve is nu nog dicht tot 2 april, maar houdt er rekening mee dat dit later wordt. Als de toeristen de hele zomer niet kunnen komen, is de ramp niet te overzien. Ja, als het zo ver doorgetrokken wordt, dan denk ik dat er wel bedrijven om gaan vallen. En dat heb ik hier en daar ook wel gehoord, dat ze zeggen, nou ja, april, mei kunnen we nog wel handelen waarschijnlijk. Dan zijn de verliezen nog wel te doen, maar ja, dat gaat gewoon echt helemaal niet goed komen dan, denk ik. Ik hoop dat het niet zo lang duurt. Als dat wel het geval is, ja, dan zullen er wel klappen vallen natuurlijk. Als de mensen niet komen, dan wordt er ook niks verdiend. Zo simpel is het. Vandaag werd bekend dat de GGD en de veiligheidsregio de regering adviseren om voorlopig alle toeristen uit Zeeland te weren. Zondagmorgen 10 uur in Bieselingen. Tijd voor een kerkbezoek, alleen deze keer is het een wel heel speciale kerkdienst. Er mag namelijk vanwege het coronavirus niemand de dienst bijwonen. Wel zijn er 4 dominees-predikanten, een organist, een pianist en 4 koorzangers. En er zit een speciale crew om de kerkdienst te streamen via internet voor de mensen die thuis zitten. Ja, dat is heel bijzonder. Dan voel je toch ook niet in je eentje staan hier. We waren verbonden met honderden mensen door heel Zeeland die met ons hebben meebeleefd en ook bij konden dragen. Er ging even iets mis, maar het kwam weer goed, hè? Ja, door heel Nederland worden dit soort diensten georganiseerd en dat belast de servers, maar uiteindelijk werd het weer hersteld. De kerkdienst is er ook speciaal voor die kleine gemeenten die hun diensten niet digitaal kunnen streamen. Het is een initiatief van enkele voorgangers op de Bevelanden, onder leiding van Delta-streekpredikant Arie van der Maas. Nou, voor mij is deze tijd ook bijzonder. Ik als klassespredikant probeer ik zowel mogelijk contact te houden met predikanten, gemeenten, wat zij doen. Er zijn ook wel vragen naar mij toe hoe ze in specifieke situaties hebben te handelen. En ik probeer hen ook te inspireren, te bemoedigen om dat te doen wat nodig is. Volgende week is er weer een kerkdienst op deze manier, maar dan vanuit een kerk in Oud-Beierland. Die is ook te volgen via www.gelovenindedelta.nl. Dit is de pasgeboren Liz, samen met haar trotse moeder Kelly Kopolse in Hoofdplaat. Kelly wil haar baby natuurlijk het liefste aan iedereen laten zien, maar vanwege het coronavirus is bezoek niet toegestaan. Daarom kwam haar kraamverzorger met een creatieve oplossing. We hebben hele mooie tuinramen. Laten we Liz voor het raam zetten, dan kan iedereen komen kijken. Zo gezegd, zo gedaan, maar voor het kraambezoek was het wel even wennen. Het is heel anders dan normaal. Ik kan Kelly zien en ik kan Liz zien, maar het zou leuker zijn als ik Liz kon vasthouden bijvoorbeeld. Maar dat komt nog wel.
Het idee van dit raambezoek zette de kraamverzorger op haar Facebookpagina en dat leverde veel positieve reacties op. Ik heb net nog even gekeken naar wat voor likes ik nu heb. Het was 3500 keer geliked nu, dus het is echt enorm. Heel Nederland is het nu aan het navolgen. Al mijn collega-kraamverzorgers zijn het aan het navolgen. Voor de ouders is het natuurlijk superleuk dat ze toch een klein beetje kraambezoek hebben. Nu is het raambezoek geworden. Maar ja, toch is het praten via het raam nogal onpersoonlijk. Kelly is net even buiten gekomen op gepaste afstand, dus toen konden we ook nog even beter kletsen. Nu moet je een beetje roepen. Gelukkig is er ook nog beschuit met muisjes en zo blijft het feestelijk. Natuurlijk wel op gepaste afstand. Ja, dat is goed. Doet niet altijd. Gratis bier in Domburg. Aster! Tenminste, totdat het op is. Want toen Café Tramzicht moest sluiten vanwege het coronavirus, zat er nog zo'n 100 liter in de leidingen. De hele tijd dat wij weer open mogen is het bier, de vaten die aangeslagen zijn, die zijn dan gewoon niet meer bruikbaar. En ja, ik vind het eeuwig zonde om mooie dingen weg te gooien. En dus ja, als ik mensen daar heel erg gelukkig kan maken, dan doen wij dat graag. Ja. Een half litertje of een pitchertje. Vaste klanten, maar ook toevallige voorbijgangers konden het bier zaterdagavond gratis ophalen. Dat konden ze wel waarderen. Lekker hoor. Ja, beter dan weggooien. Yes, kijk eens aan, alsjeblieft, geniet ervan. Hey, doeg! Voor wie nog dorstig is, helaas, het bier is op. We hadden vandaag opnieuw stralend weer in Zeeland met onbewolkte condities en strak blauwe lucht. Maar ook weer met een krachtige oostelijke wind die het gevoelsmatig wel 4 graden kouder liet aanvoelen dan wat de thermometer aangaf. Maar in de luwte en in de zon op gepaste afstand van elkaar is het natuurlijk wel heel lekker. Vanavond en vannacht blijft het helder met een matige oostelijke wind en de minimumtemperaturen die komen te liggen tussen -2 op de plaatsen meer landinwaarts tot 0 of 2 graden boven 0 vlak aan zee. Ook morgen hebben we onder invloed van een hoge drukgebied boven het noorden van Polen een oostelijke wind die zonnig en stralend weer zal gaan brengen met temperaturen tot maximaal 9 graden. De dagen daarna zien er ook eigenlijk allemaal hetzelfde uit. We houden datzelfde weertype met flinke zonnige perioden. Er is van bewolking nauwelijks of geen sprake. De wind komt uit het oosten tot zuidoosten en neemt langzaam zeker iets af de komende dagen naar matig, windkracht 4. En de maximumtemperaturen komen te liggen rond 9 of 10 graden. 'S Nachts koelt het af tot net iets onder het vriespunt. Tot zover. Normaal zou ik hier verwijzen zometeen naar Omroep Zeeland Sport. Maar omdat vanwege het coronavirus alle sportwedstrijden zijn afgelast, is er dus ook geen sportprogramma. We hebben daarom een aangepaste programmering met vanavond om 8:30 en 10:00 de documentaire Met Pesach eten we matzes over Joodse gezinnen in Zeeland voor en tijdens de Tweede Wereldoorlog. Ik wens u nog een fijne avond.